Glennis Grace heeft echt al haar sympathiepunten verspeeld door als een soort wilde tokkie tekeer te gaan in haar buurt Jumbo. Vooral haar media-optredens daarna zijn bij veel mensen in het verkeerde keelgat geschoten. Ook illusionist Hans Klok vindt dat de zangeres absoluut niet lekker bezig is. Het is volgens Hans niet handig dat Glennis laatst aan tafel bij Eva Jinek zat, zegt hij in de Weekend. Dat heb ik niet gezien. Ik hoorde wel dat ze niet helemaal lekker uit de verf kwam. Niet zo slim als je een week later voor de rechtbank moet verschijnen. Ze is volgens Hans een wandelend PR-drama. Als zij, toen ze net uit de politiecel kwam, haar capuchon af had gedaan en in de camera van de NOS direct excuses had gemaakt, dan was iedereen het nu allang vergeten. Maar ze koos, in mijn ogen, te lang voor radiostilte. Hans staat er dubbel in, omdat hij Glennis persoonlijk kent en hij haar altijd best sympathiek vond. Ze kan heel erg leuk en lief zijn, zegt hij. Zij is gewoon een vrouw met een heel grote mond en een bepaalde houding die niet altijd even leuk is. Maar ook een begenadigd zangeres, die behoorlijk door het stof heeft moeten gaan voor haar. Ik denk dat ze er oprecht veel spijt van heeft. Ze moet nu gewoon een goede psycholoog vinden die haar gedrag in zal tomen, en dan komt het denk ik wel goed met Glennis. Thank you.